We zitten. Ja. De hele meivakantie zijn we elke avond bij elkaar gekomen. Wonderen God heeft mensen genezen. Ik heb zulke mooie aanrakingen gezien. Wij zagen dat het God was die de mensen aanraakte. Gods glorie was zo duidelijk in ons midden. Ondubbelzinnig. Onder die glorie gebeurt er zoveel. Mensenlevens hebben we zien veranderen. Mensen zijn tot bekering gekomen. Mensen waren niet in staat om op hun benen te staan. En het is niet gestopt. En God had me een visioen gegeven in de nacht. Dat de Heilige Geest sprak en de Heilige Geest zei: het is gekomen. Ik hoor God praten in dat visioen. Het is gekomen. Het is een beweging van de Heer. En het is gekomen is niet alleen voor Levende Steen Ministries. Het heeft met het lichaam van Christus te maken. En dat is wat de Heer ons gezegd heeft. Dit is een eindtijd tsunami doorbraak. My name is Edgar Holder and this is... My wife. Jesus is alive and he loves you very much. Trust him today. We are... My name is Edgar Holder and this is my wife. Irma Holder. Jesus is alive and he loves you very much. So trust him today. We are the pastors of the Livingstone Church here in Rotterdam, Holland. Toen we aan deze bediening begonnen, hebben we tegen de Heer gezegd: wij doen het alleen als u meedoet. Niet omdat wij zo capabel zijn om dit te doen, maar we willen dit doen omdat u ons vraagt om het te doen. En eigenlijk is dat nog steeds onze houding. We hebben niet het gevoel van wij doen iets. Nee, wij werken mee met de Heer. Position yourself for the victorious life. I like that subject. Position yourself for victory. Er was een ongekende groei en al heel snel merkten we dat één dienst was niet voldoende. Toen moesten we naar twee diensten toe gaan en ja, ook die raakte vol. Dat heeft ons zelf ook echt geïnspireerd. Geïnspireerd, absoluut. Ja. Wat ook belangrijk is, is dat men enthousiast was om het werk van God te zien in ons midden. Iedereen begreep van, er is iets gaande. This is the place where we will build our new evangelical center. It will be a training center. It will be a soul winning center where many lives will change. Het hele verhaal van de doom is een groot wonder. 23 jaar voordat het gebouwd was, heeft God me een visioen gegeven over het gebouw. En het is bijzonder om te zien dat wat God me heeft laten zien ook is neergezet door de architect. Terwijl ik de architect echt niet gezegd heb wat hij moet ontwerpen, want ja, dat is die man, zijn creativiteit. Maar precies wat God me heeft laten zien in het visioen, heeft hij gedaan. Maar goed, de route erheen, ja, dat was best spannend, want ja, het was, we hadden eerst gewoon foto's aan de muur hangen. En van foto's naar realiteit, ja, dat vergt wel focus en geloof. Dat was de crisis van 2008. En dat was stevig en heftig. Heel wat bedrijven vielen, gingen kapot, gingen failliet. En eigenlijk zijn wij de enigen die doorgegaan zijn met bouwen op advies van de Heer. En ik geloof dat als we zelf in staat waren geweest om dit neer te kunnen zetten, ja, dan heb je God niet nodig. Nee. Maar juist omdat het ver boven ons eigen vermogen gaat, heb je God zo hard nodig, maar waardoor hij ook aan het einde van de rit alle eer en glorie kan krijgen en moet krijgen. De Heer zei, ga campussen vormen. En, ja. Maar dat was ook onder de leiding van de Heilige Geest. Precies, maar het houdt ook in dat je eigenlijk je beste mensen, om het zo te zeggen... Was een uitdaging. Ja. Mensen die echt potentieel sterk waren, waar je blij mee was en bent, dat je die mensen eigenlijk moest laten gaan.
Al in de 90er jaren toen wij begonnen, was er een profeet. Wilson is zijn naam, echt een scherpe profeet van de Heer. Hij is nu bij de Heer, hij is in zijn 90er jaren gekomen. Hij zei tegen ons, jullie zullen het beste wat je hebt zaaien op een andere plek, maar jullie zullen nooit wat tekort komen. Want door te zaaien zal de Heer toch zorgen voor groei. En eigenlijk is dat wat wij gezien hebben en zien. Dat in de doom wordt het niet minder. De groei in de doom die gaat continu door. En op de campus gaat het ook door. Dus het geheim is wat je zegt, durven uitstappen en God durven geloven. En weet je, zo mooi, we hebben natuurlijk afgelopen maart 30-jarig jubileum mogen vieren en kunnen vieren. En wat ik zo sterk vind, is dat je nu kan terugkijken. En oh, wat is God getrouw. Absoluut. Wat is God getrouw. Absoluut. En wat een voorziener is ja, Hij. Absoluut. En ja, dat maakt het alleen maar makkelijker voor de toekomst. I'm not here tonight to talk about the last 10 years. Because the last 10 years have already been spoken about. I'm not here to talk about the last 30 years. Because the last 30 years have already been spoken about. What's past is past. Something is about to shift. Something is about to change. Because the next 10 years are going to be greater than the last 10 years. The next 30 years are going to be greater than the last 30 years. I'm declaring this ministry tonight that it will not only reach this nation, but it will reach the nations of the world. It was such a relief coming from South Africa to come and feel the freshness of the presence of God. I saw the people are so excited, the people are hungry. The people want a new touch and a fresh touch from God. Both young, old, male, female, everybody wants something. Het jubileum weekend heb ik echt als een feest ervaren. Ik heb het merendeel hier in de tv-trailer doorgebracht, alle opnames die we gemaakt hebben. En dan zie je dat mensen enthousiast zijn, mensen komen in een feeststemming, mensen zingen luidkeels mee, mensen dansen. Mensen lachen, mensen reageren goed op een prediker die een bepaalde boodschap brengt. En ik heb gezien dat er bij mensen een ommekeer is gekomen. En dat is mooi om te zien. Ook in het videoteam hebben we mensen die, ondanks dat ze achter de camera stonden, toch ervaren hebben dat Gods geest tot hun sprak. En dat is heel mooi om dat zo te zien. Eigenlijk hebben we een beweging van God gezien vanaf de breakthrough begin dit jaar. 2023. Ja. Maar na de breakthrough is God doorgegaan, ja. Inderdaad. En daar was, ik merkte het al toen ik naar de dienst ging, dat er iets anders was. Er was een tegenwoordigheid van God. Je voelde dat er iets zou gaan gebeuren. Maar hoe, wat, waar, ik wist het niet. En tijdens die ochtend, tijdens gebed, merkte ik al van, och, ik kan me alleen maar overgeven. Ik wil alleen maar aanbidden. En er kwam ook eigenlijk niks van woorden uit mij. Er was zo een sterke zalving van God op mij, over mij, dat ik dacht, wat is dit, wat is dit? En op een gegeven moment, jij vroeg mij om iets te komen te vertellen over het bidden voor de diensten. Maar ik voelde al, ik kon niet praten. Het ging gewoon. Nee, dat was heel bijzonder. Ja. In de liefde van God, het kwam met golven over me heen, echt met golven. En die liefde die ik ervoer was een liefde die uitging naar de mensen, naar het verlorene. En met die liefde kwamen ook de tranen weer. Het was een en al in een wolk van Gods tegenwoordigheid. En ja, dan kan je niet anders als laat het maar gewoon over je heen komen. En vervolgens zagen we dat het ook bij anderen gebeurde. En toen zei de Heer tegen mij op een nacht, zie je niet dat ik jullie bezoek?
En ik zeg, ja, Heer, ik zie het. Hij zegt, je moet de mensen in mijn tegenwoordigheid brengen. En toen zijn we begonnen van, oké, jongens, zondag is de dienst, maar we gaan maandag, dinsdag, woensdag door. Want God zegt, breng de mensen in mijn tegenwoordigheid. Ik zei tegen een van onze medewerkers, wij gaan volgende week zondag, maandag, dinsdag, woensdag meetings hebben. Waarop eentje zei, ja, maar moet je niet het een week uitstellen? Ik zei, nee, ik voel dat we het nu moeten doen. Achteraf bleek het precies in de meivakantie te zijn. En na die 3 dagen, zondag, maandag, dinsdag, woensdag, was iedereen zo aangeraakt door God. Er was zoiets krachtigs van God in ons aller midden, dat stoppen niet mogelijk was. Ja, het werd helemaal warm langs mijn lichaam. En blijdschap wat je voelde, alleen maar blijdschap. Dat is het enige wat ik voelde. En het maakte zoveel los, het maakte zoveel vrij. Onbeschrijfelijk. Wat je eigenlijk voelt continu is een soort van golven van liefde. En zeg maar, je weet wel, nou, je kent wel het gevoel zeg maar, dat God je aanraakt of dat je iets van binnen voelt. Dat je weet van oké, God is met je bezig. Maar dit was eigenlijk, nou ja, ik denk wel 100 keer sterker. Dat leek wel een zware deken van liefde. Ja, je kon het eigenlijk niet begrijpen, niet pakken. Diep van binnen denk ik niet dat we beseffen wat er staat te gebeuren of wat er gaat gebeuren. Maar ik geloof wel dat dit een voorbereiding is op wat er gaat gebeuren, whatever it is. En terwijl we bij de jongeren stonden, werden we eigenlijk al aangeraakt. De leiders om me heen die mee gingen helpen bidden, werden ook aangeraakt. En toen gingen we eigenlijk daarna zitten en de apostel die kwam en die bad voor ons. En ik werd zo overweldigend aangeraakt. En het enige wat ik kon schreeuwen, was heilig, heilig, heilig. En ik kon niet stoppen om te zeggen heilig, heilig, want dat ervaarde ik. Dat God zo heilig is en dat God zo groot is en dat God zo machtig is. En dat dat invloed gaat hebben op de mensen. En ik zei, heilig, heilig is de Heer. En we zien grote dingen gebeuren om ons heen, zoals vanavond ook weer. En ik geloof echt dat dit pas het begin is van wat God gaat doen voor Nederland, voor Europa, voor de wereld. Het hart van God gaat uit naar mensen. Het is de wil van God dat mensen succesvol zijn, voorspoedig zijn, dat mensen in vrede en in rust kunnen leven. De Bijbel zegt, God heeft zijn zoon gestuurd naar deze wereld om de wereld te redden. Dat is de basis. Het is een kwestie eigenlijk van eeuwig gered worden of eeuwig verloren gaan. Ja. En God wil niet dat mensen verloren gaan. Hij wil zeker dat het ons goed gaat in het dagelijks leven. Ja. Maar hij wil ook dat het je goed gaat na het graf. Ja. En er komt een tijd in elk leven dat je toch afscheid moet nemen hier. En dan is het graf niet het einde, maar het is een overgang. En dan is het voor eeuwig bij de Heer zijn of voor eeuwig zonder de Heer. En het laatste gun je niemand, het laatste gunt God niemand. Daarom heeft hij Jezus gestuurd om in onze plaats te sterven, zodat wij met God kunnen leven. Want ja, eigenlijk kan een mens met God niet leven. Een mens in zichzelf mist het aan alle kanten. Hoe moet je de wil van God doen als mens? Je hebt die power niet. En daar is Jezus voor gekomen. Hij heeft zijn leven gegeven voor alles wat wij fout gedaan hebben. En Jezus is gekomen om eigenlijk wat wij verknald hebben goed te maken. Dat we weer met God kunnen leven en wandelen. Het staat in de Bijbel, al zo lief heeft God alle mensen gehad. Zoveel houdt God van alle mensen, dat hij zijn zoon Jezus Christus, het kostbaarste wat hij had, heeft gegeven. Ja. Om in onze plaats de straf te dragen die wij zouden moeten dragen. En dat is eeuwig verloren gaan. En Jezus heeft die straf gedragen, zodat wij niet verloren gaan, maar gered kunnen worden. Alleen je moet een keuze maken. En als je voor hem kiest, dan kom je tot ontdekking dat dat het beste leven is wat je echt je ooit maar hebt kunnen voorstellen.